Ik moet wel zeggen, zoveel verschillende stemmen. Dan, ik zuip veel. En met zuipen bedoel ik dan gewoon drinken. Dus gewoon eerst ook compleet niet dat jullie denken dat ik... Intro! Goedemiddag allemaal en welkom terug bij een nieuwe video van Let's Play! Paper Mario en de Thousand Year Door. Maar hebben we nog geen problemen met de intro van de naam en weet ik het allemaal nog meer. In ieder geval, in de vorige aflevering zijn we de Great Deco Tree ingegaan. Hebben we de Punies gevonden, moesten we een sleutel vinden en hebben we dus een sleutel. Helaas, die sleutel is niet voor deze, want we hebben de Red Key. Dus, en dit is niet de Red Key, dus zo! Dat gebeurt er als je Crystal Clear aan, aan het zuipen bent. Ik heb niet praten vandaag, wat is het probleem? In ieder geval, we hebben de Red Key, dus dat zal wel voor de rode deur zijn. En ja, ik weet dat dit een vrouwelijk karakter is, maar ik vond gewoon de stem hier het leukst bij. Elder, we're back, we're here to rescue you. Foolish child! Puny house, sit down this instant and keep your mouth shut. Why? What did I do? Listen, Ellen, I don't know why you're mad. We came here to help you. Stop your mumbling, you, and mind your elders, you whelp. How could you abandon your poor sister and run off like that? Absolutely shameful. But elder, I just went to find help to help rescue you. Oh, stop it with the whining! You'd never interrupt an elder! Mid-lecture, never! You wonder why the other punies call you a doofus sometimes? That's why! And your time to be a doofus is over, because you have to lead your puny tribe one day. That day is not far off, and that is why you need to listen. Now, first of all, you have to work on something. Several hours later. Ik vind het zo grappig dat dit er al gewoon in zit in het spel. Ik hoef nog niet eens een SpongeBob reference bij te gooien. Het spel zorg ik er zelf al voor. Or else, you got that. From now on, you got to get your act together, Pierneo. Yes, Elder. Yes, I understand. Bah, only answer once. But say, by the way, why are you here anyway? I was just telling you, we came to rescue everyone. We started with you, Elder. Oh, that's so. Well, good. In that case, get me out of here already, criminy! The cell is cold, which isn't good for the old bag. Then there's this damn stench. En wij liggen gewoon te slapen, omdat, ja, dat die lecture die heeft zoveel uur gedaan. Well, there she goes. Enough standing around. Ja. Just you wait, Junie. I'll be right back for you. Je weet dat daar minstens 100 anderen nog in zitten, of 9 of zo. Okay, big brother. I'll be waiting. Ja, we kunnen ook gewoon eventjes hier gewoon... Junio, ga ons redden. Alsjeblieft, we zitten vast. Red ons. Koops, help hem mee. Ik bedoel, serieus. Als hij door de tralies heen kan... Kan hij door de tralies heen? Nee, ik kan niet door de tralies heen. Je zou zeggen dat ze gewoon door de tralies heen kunnen, maar... Nou, maakt niet uit. In ieder geval, we moeten dus weer terug, want we hebben de elder gevonden. Dus we hebben iets van proef, dus misschien kunnen we een backup plan even halen, zodat we die anderen nou kunnen overtuigen van, hey, we hebben het voor elkaar gekregen. Dus, waarom ook niet? Ook goeiemorgen jullie. Jullie werd wakker. Dan hoor je in één keer achter zo. Een beetje gekrap zo. En dan in één keer een gaapgeluidje van hier tot mijn jinder. Zo. Dat is jullie. Nee! Ik moet wel zeggen, kunnen we... Hi. Well, if it isn't Punio. You heard me. I can't say I expected you to manage to rescue the elder. I told you I could do it. Don't get a swelled head. It doesn't mean I'll accept you as our leader. And it definitely doesn't mean I completely trust that mustache guy either. For starters, you still haven't rescued the other Punies yet. I'm not living an antenna to help you until you do. You stubborn mule! Deplorable! How dare you to talk like that knowing what we're up against? We must stand together now! We must take back our tree! Don't you understand that? But Elder... Shut your trap, Puniper! And mind me, you hear? You'll help Mustachio here! What'd you say your name was again? It was Marty, wasn't it? Mario. He's Mario. I mean, jeez.
He's only world famous, come on! Yes, yes, slim it down, you, and everyone else! Help Mario clear out a tree! Mario. Oh, alright, Elder, whatever you say. I'm not heartless or anything, to tell you the truth. I'm worried about Petunia, too. And you're right, we have no choice, we must fight. Right, everybody? There you go, my punies, that's the spirit. And Team Punies joined my party. Yay. Thank you, guys. Well, while we can have your attention, can I ask you something? We're looking for this thing called a crystal star. Have you heard of it? The crystal star, eh? Yes, perhaps. Hidden down, down, down! At the bottom of this tree is a funny colored stone. But what do we do with it? Oh, right, guard it from evil and give it to a pure heart. That's what generations of elders have taught. Might be the crystal star. Marty, or Mario, I'm thinking you better get this before these goons do. I don't quite see how just yet, but I bet it's connected to us getting our tree back. You got all that, Mario? Crystal star, bottom part of the tree? Go for it! Oh, yeah! Oh, hold your horses, I forgot something. Before you can get to crystal star, you must save all of my captured punies. Yep, you'll never get the gem without the help of punies. Not a chance. So here, you better take this. It's the puny orb. It's the symbol of our leader. And this is a sin stone! If you place this on the pedestals you'll see around the tree, the punies will gather. Just remember to take this orb with you when you're done using it. Because, well, if you don't, everyone just kind of hang out and stare at the orb. And we have the puny orb, oftewel een sunstone. Ik vind het gewoon een sunstone. Dus, yay. Alright guys, let's go rescue everybody! Yay! Zoals ik al zei, dit was... Oh, and one more thing! Ik vind het leuk om Mario dat klikken eigenlijk, zo van paf. So sorry, I've been awful forgetful as of late. I'm sorry. Now then, where was I? Oh right, on your way to the crystal star, if you lose any of the punies and have a hard time finding them, just come see me. What I'll do is I'll give a whistle column back. You got that? Yeah, I got that. Dit doet me een beetje denken trouwens aan Pikmin als je het mij vraagt. Goed, in ieder geval deze warpipes. Punies zouden ons altijd gaan volgen in de warpipes. Dus daar hoeven we ons absoluut geen zorgen over te maken. Nou, herinneren jullie nog hier deze steen met een 10 erop? We hebben nou 11 punies, dus als wij hier op gaan staan... Waarom werkt dit niet? Moeten ze echt per se hier... Wauw. Maar in ieder geval, als we daarop staan, dan komt er een nieuwe warpipe tevoorschijn. Yay! Wow, a pipe appeared. That was kind of spooky. Oh well, let's keep moving. Dankjewel, Koops. Nou, in ieder geval, we kunnen dan de orb weer meenemen en we kunnen de punies meenemen. En daardoor hoeven we ons dus absoluut geen zorgen te maken. Als ik me niet vergis, zit hier een X-Nod. Hi! Nou weet ik niet of ik een jump-animatie doe of een shell-animatie. Een jump-animatie. Nou ja, maakt niet uit. Damage is damage. Dit kunnen we in één klap doen. Dat is heel erg simpel. Ik zou dit eruit kunnen knippen, maar een beetje actie kan geen kwaad. Ik bedoel, laten jullie een beetje zien hoe snel dat we deze battles gewoon zo neer kunnen halen. Floink! Ik geef ze niet graag de kans. Ik hou ervan om FP points te gebruiken. Ik hou ervan om de superaanvallen te gebruiken. Ze zijn gewoon overpowered. Heel erg handig. Deze knop even om te zetten, want op het moment dat we dat doen... krijgen we een shortcut terug hier naartoe. En ik weet het, ik zou 8 muntjes kunnen dokken weer voor full FP. Maar daar heb ik geen zin in. Waar ik ook geen zin in heb, is dat we nou weer een nieuw partner eventje erbij moeten gaan gooien. Waar ik ook geen zin in heb. Ja, we hebben Flurry op het moment nodig. Wat we willen doen is, we willen hier overstappen. En we willen de orb hier gaan plaatsen. Aangezien dat de punies geen idee hebben hoe dat ze kunnen springen... staan ze daar vast in place om te staren naar die orb. Ze willen dolgraag naar dat vierkantje toe. Als we hier naar beneden toe gaan, kunnen we nog heel even kijken of hier iets verborgen zit. Zo te zien nog niet. Er zit hier een shine. Dat is altijd handig. Shine! Ja, ik gebruik die incubons nooit. Ik bedoel, je kunt dan ergens gaan slapen, maar lekker belangrijk. Ik gebruik ze nooit. Dus lekker belangrijk. Die thunder rage daarentegen, die is wel heel handig.
aangezien dat hij 5 damage doet aan iedere vijand. Dus zeker heel erg handig. Goed, wat we nu willen doen is, we zien de punies daar staan en laten we ze dan maar eens heel eventjes van de klip afblazen. Op het moment dat je dat doet, komen ze in die goo terecht en worden ze bubbels. Die bubbels die willen we naar de overkant blazen. Even wachten op die andere nog. Oeps. Waarom moeten jullie nou weer zo moeilijk doen? Er zijn er altijd een paar die weer zo lekker moeilijk moeten doen. Ga jij zelf eventjes alvast val naar beneden. Je valt zo niet naar beneden. Oké, nou, misschien als ik jou dan nou... Waarom? Hoe valt het eigenlijk als ze naar beneden vallen? Of staan ze nou allebei daarboven? Ik weet het niet. Het enige wat ik weet is dat ik hier een hekel aan heb aan deze mechanics. Oh, ze staan er... Wauw. Ze staan er beide daarboven. Oh, ik haat deze mechanics zo erg. Ik snap trouwens niet waarom dat de achterkant van deze boom... Ik weet niet, het moet een beetje mysterie zijn, maar het lijkt wel alsof dat je een onderzeeboom bent of zo. In ieder geval... Ga naar die overkant toe. En ja, dit is de enige manier om ze naar de overkant te brengen. Oké. Okay. Waarom moet jij zo moeilijk doen? Jij stom beest! Ga gewoon naar die overkant! Dank je! Goed, nou, die orb weer meenemen. En als het nou echt serieus is, nou naar beneden gaan vallen, dan wordt iemand op het tijd pissig. Oké, nou, dan komen we dus hier uit en komen we dus bij een nieuwe vijand. Dus Flurry hebben we nou heel eventjes niet nodig, maar ja, dan gaan we met een nieuwe vijand. Punies hebben namelijk een hekel aan. We hoorden dat er Jabbies waren, maar er zijn ook Piders. En dit is zo'n Pider. Yay! Cheap damage. Ik hou van cheap damage. Cheap damage is awesome. Oh ja, Goombella die had oudjes. Dat is dan pech voor Goombella. Oké, ik gebruik dadelijk wel de refresh. En oh, ze hebben meer dan 4 HP. Oh, dat wist ik niet. Yay! In ieder geval, zoals ik al zei, dit is een pijder. Spinnen, ja, dat... Ja, creepy. Max HP is 5 zelfs en attack is 2 en Goombella is er geen fan van en ze hebben geen defense. Punies zijn er geen echte vrienden van, die schrikken er zelf van, dus vandaar dat ze ervan schrikken. Ze kunnen webballetjes schieten of ze schieten 3 webballetjes van een kracht van 1 of ze schieten er eentje met een attack van 2. Dus je wil goed timen als je dat wil guarden. Dus ja, en punies, zoals ik al zei, die kunnen dat niet. Dus meer daarvan op de hoogte. Goed. Zoals ik al zei, ze doen 2 damage. En mijn timing is af. Wat ik al eventjes wil doen is, ik wil toch heel eventjes de refresh ability gaan gebruiken. Aangezien dat Goombella, die ziet er nogal een beetje uitgeput uit. Dus laten we die maar heel eventjes healen. En natuurlijk, FP vind ik veel belangrijker. Mijn eigen hartjes, dat boeit me niet echt zoveel. Maar die wil ik niet raken, die wil ik niet raken, die wil ik... Oké, goed zo. En natuurlijk raak ik erin op het moment dat ik zeg dat ik ze niet wil raken. Oeh, heel veel FP nu. Oké, nou, 4-6, ik ben er tevreden over. Ik bedoel, serieus, het is een goed resultaat. Jij kan eventjes één zo'n beest even neerhalen. Maakt niet uit of ik hem faal. Het is eigenlijk best wel lastig om dat te zien als ze dan net boven dat doekje gaan, dus... Kijk. Ja, het is tot... Nou, weet je wat, ik ga gewoon bouwen doen. Ik bedoel, die is toch wel handig om eigenlijk elke keer te kunnen doen op het moment dat je zo die vijanden hebt. In ieder geval, dat waren dus de Pyder. Dus nu hebben we alle vijanden een beetje gezien die dus nu tevoorschijn komen. Eén probleempje daarentegen is, dit. Dat is natuurlijk Captain Obvious. We kunnen hier dit aan de kant blazen. Dat is altijd heel erg fijn om te weten. Kunnen we koeps weer erbij pakken. En volgens mij maakt het echt niet zoveel uit of we hier nou alle punies hadden of niet. Tenminste, niet dat ik me eigenlijk kan herinneren. En daar hebben we weer een paar van die piranha planten. Nee, dit is alleen maar voor een Shine Sprite. Dat is alleen maar handig. Yay, Shine Sprite! We moeten hier wel alle punies hebben. Oeps.
Vinden we grappig als je dus, als we geen flauw idee hebben van wat moeten we nou eigenlijk doen, dan staan ze hier echt zo van, ja, wat nu? Dan kunnen we naar beneden gaan en zoals we al zien, we zien een paar van die piranha planten. Goh, wat een verrassing! Het grappige op dit punt is, je wil eigenlijk zo snel mogelijk aanvallen met Koops. Op het moment dat je namelijk aanvalt met Koops, hoi, 9, 11, goed zo. Als je aanvalt met Koops gelijk een first strike, dan doe je al gelijk, in plaats van 2 damage, doe je gelijk 3 damage. Dus dat is fijn om te weten. En dit is juist het perfecte moment dat ik eigenlijk de item wil gaan gebruiken. Thunder Rage! Ik heb geen zin om... ik bedoel, het is praktisch 5 damage aan elke vijand in 1 item. Heel simpel. De reden waarom dat ik hem hier wil gebruiken is... Ik had geen zin in mijn Star Power hier te gaan gebruiken. En we krijgen er een Honey Serum voor terug. En dat is goed, dus waarom ook niet. Dan weet ik niet trouwens zeker of ik hier alle struikjes heb gecheckt. Dus nog eventjes... Zit hier een secret to everybody? Volgens mij is het hier wel een secret. Nee? Ook weer zo'n ideale plek voor een eventuele secret als je het mij vraagt. Maar goed. Blijkbaar dus niet. Hierachter kun je volgens mij niet. Nee? Oké, okay, dan gaan we weer naar beneden. Want we hebben ze alle 11, dus dan zitten we goed. Hallo! En hier zien we dus die beesten genaamd Jabbies. Mario, did you see it? That was a Jabby! Based on what Pewdiepie said, they're helping the intruders and trying to seize the tree. Our tribes have been enemies for a long time now. Every time we meet, we fight. A lot. But I used to get along with the Jabble. He's one of the Jabby tribe. I wonder if... Jabble is my enemy now. Ach, arm jij. In ieder geval, we willen de Pewdiepies, willen we hier sowieso gaan helpen. Wat je wilt doen is... je wil hier weer... Flurry eventjes erbij hebben in verband met de windaanval die Flurry kan gebruiken. Want je wil hier naar binnen toe komen en er gebeurt er namelijk een nieuwe soort van battle. Ik ben geen fan van deze battle mechanics, maar gelukkig komt het ook niet echt vaak voor. Maar dat zullen we hier dus zien. Everyone, it's Jabbies! It's a 10 Jabby squadron! Let's get them! Come on, Mario! Oké, wat je dus wil doen is je wil met Flurry, wil je dus helpen met die beesten neer te... Ja, eigenlijk eventjes te stunnen. Je zult de Pewdiepies zul je niet raken, dus daar hoef je totaal geen zorgen over te maken. Maar ja, het gaat er dus om tot dus eventjes gestund worden, waardoor de Pewdiepies het nog makkelijker gaan hebben. Wow, we did it! We defeated every last Jabby here! Now we can destroy the Jabby High Forest! Yay! Alsjeblieft, destroy it. De sirene is irritant. Dank je. Oké, nou, dus dat was eigenlijk de enige reden waarom dat ik Flurry even mee wou hebben. Nee, ik wil geen Goombella, ik wil Koops. Ik bedoel, Koops doet de meeste damage aangezien dat Koops ook powered up is. Dus vandaar dat ik eigenlijk Koops wil houden. Waarom ook niet? En als we dan hier komen, dan zien we dus... ja, een patroontje. Pewdiester Maan Zon. Pewdiester Maan Zon. Ik zeg maar dat we dat willen onthouden. Pewdiester. Pewdiester Maan Zon. Oké, okay. Nou, prima. En we hebben de blauwe sleutel! Yes. Oh, ik dacht dat jij dat zei, maar dat zei je dus niet. Yes, with this key we will be able to open the cell with my people are unlocked. And hurry, we have to free my sister and the others. Nou, op dit punt is het gewoon backtracken weer naar die, naar de gevangenis toe waar dat ze zitten. Hier maakt het niet uit hoeveel Pewdiepies dat je meeneemt of hoeveel Pewdiepies dat er achterblijven. Dus je hoeft ze niet allemaal mee te nemen, achter je te laten, noem maar op. And they will never come back, and that's what's gonna happen to us. And, hey, by the way, what's that thing you've been holding so tightly? It's a mushroom! Oh, not to be, you know, rude, but it looks all dry and wrinkly and gross. Yeah, I know. I picked it so I could give it to my brother to eat. But then I got captured and stuck in here, and after a few days to try it out. Wacht, we zitten nog al een paar dagen vast. Oh, really? Great story. Anyway, don't worry so much. All my complaining aside, I'm sure Pewnio will return. Je zei net van tot falen. Maakt niet uit. In ieder geval, ik zie jullie terug bij hun. Tenzij dat er natuurlijk iets gebeurt. Zoals ik hier naar beneden te vallen. Nou ja, kan ik heel eventjes hier heel even snel kijken of hier het een en ander te vinden is.
Zoals een starpiece. Ik heb het al de hele tijd over starpieces en anders helemaal niet vinden. Oh, er zit er trouwens ook een safe block. Leuk om te weten. Maar, ja. Trouwens, aan de andere kant, er is daar heel weinig te doen. Plus, hier zitten, als ik me niet vergis, zitten hier piders. Yep. Oh, en er zit er trouwens een badge. Nee, die badge kunnen we alvast meenemen. Waarom niet? Maar eerst even deze neerhalen. Oef. Ja, ik ga niet naar beneden. Ik ga wel naar beneden toe om die hartjes te... Nee, eigenlijk even die muntjes. Want ik bedoel, ik zit op full health. Dus waarom zou ik die hartjes nodig hebben? Maar ja, we zagen daar dus een rood kistje. Nou, jullie weten, een rood vraagtekenkistje is altijd gegarandeerd een badge. Dus dat is natuurlijk wel handig om te weten. Weet ik nog in mijn hoofd of het nou echt een nuttige badge was of niet? En hoe krijg je die badge? Heel erg simpel. Gebruik gewoon koops en je komt zo hier terecht. En... Oh ja, de damage dodge pay. Altijd handig. It pays off. Nou ja, op zich vind ik de damage dodge... het is een van de eerdere badges die ik heel erg snel uit zou zetten. Dus, wauw. Oké. Yay! Level up! Ja, jullie weten waar ik naartoe ga. Het is geen verrassing meer. Badge point. Zoals jullie trouwens zagen, FP dat stond op 20. Van, het gaat nou naar 20 toe. En ja, die muntjes die boeien me niet. Tenzij dat ik nou weer heel erg dom naar beneden val. Maar trouwens, daar hebben we nog niks te zoeken. Nee, maar muntjes die boeien me nou op het moment niet. Maar jullie zagen dus 20 staan. Dat had te maken met, op het moment dat ik naar mijn badges toe ga. Ik zei naar mijn badge toe ga. We hebben nog altijd deze geëquipt. Dan vraag ik me eigenlijk af. Heb ik iets wat ik eigenlijk wil equippen? Laat ik heel eventjes BP need it. Super appeal. Nou ja, happy heart. Super appeal is op zich wel handig. Aangezien ik best wel... Mijn happy heart die heeft me ook best wel vaak geholpen nu. Laten we gewoon HP plus even opzetten. Want ja, op het moment extra HP kan geen kwaad. Power smash. Ik heb de quake hammer geëquipt. Dus dan kan ik deze en dan super appeal aanzetten. Deze die boeien me niet echt zoveel. Power down boeit me ook niet echt. Nee, laten we het gewoon maar heel eventjes zo houden. Dan kun je je eigen afvragen, waarom ben je dan niet met die level up gewoon met HP omhoog gegaan? Omdat later in het spel, dan wil je namelijk echt makkelijk gewoon je HP iets lager kunnen gooien. Dus misschien dat ik dadelijk nog wel een keertje een FP of een HP omhoog gooien. Aangezien dat we best wel gevaarlijk territorie ingaan en alles. En misschien wat meer schade gaan nemen. Maar dat is latere zorg. Ik bedoel serieus, wat kan er nou misgaan? Ik zie jullie trouwens. En uiteindelijk zijn we hier teruggekomen. Hey, Juni, I'm back. We brought the key. We're opening the cell right now. Juni. Daar wachten we nog wel eventjes een aflevering op. Ik bedoel, de vorige aflevering die hebben we bij de rode gate afgesloten. Ik denk dat ik het bij deze aflevering ook ga laten. Dus heb je een leuk momentje, laat het natuurlijk weten in de reacties als je daar de tijd voor hebt. Laat een like natuurlijk achter als je daar de tijd voor hebt. En in de volgende aflevering bevrijden we dan wel hun. Maar we moeten daar nog heel eventjes toe kijken en wachten totdat ik de deur open ga maken. Tot de volgende aflevering. Dus ik denk jullie voor het kijken en tot de volgende video maar weer. Dus